Wally, van harte welkom op deze middag. Ik hoop dat wij een goede vergadering hebben. Oké, had iemand nog eventuele aanvullingen van de agenda? We zijn bijbekoren als het bestuur van de Elgersma Stichting. En dat doen we 2 keer in het jaar. Dus dat is een mooi verhaal wat in het boekje komt. Ja. In de vergadering dan bepraten we wat er in de eelstekker staan heeft. Want de eelstekker die houden we dus aan het eind van het jaar uit. En dan bepraten we het resultaat. En in de oktobervergadering dan bepraten we wat er in de nieuwe eelstekker komt. De eelstekker, dat is het boekje van de familie Elgersma. De Elgersma, de Schrader Elgersma's. We hebben altijd wel verhalen erin, van vroeger, uit de oude doos, de overlijdensadvertenties, de geboortes komen erin. Dus er komt van alles en nog wat komt er wel in. Op 18 december heb ik een adreswijziging gekregen van mevrouw G. Wesselius Elgersma. Dat wij dus met elkaar proberen de baan van de familie in stand te houden. En die baan die is wereldwijd. Canada, Brazilië, Australië, Duitsland, Nederland, Amerika. En die ben alle jaren nog op een of andere manier die met elkaar verbonden. Dat tegeltje, maar wat er ook weer af zit, het vierde op lijst. Vierde op de lijst. Vierde op de lijst, oké. Wat is dit? Facebook? Dus Facebook. Dat stukje van je bijvoorbeeld is dan ook even erin posten, zodat er nog niet... We weten eigenlijk net hoe ze het constructie shopt. Want de jongelui die ben daar eigenlijk net bij van de porten. Die willen eigenlijk het digitale kant uit. En we hebben dat vanmiddag in de vergadering echt wel besprutsen. Van Facebook krijgt een belangrijk onderdeel. Is een belangrijk onderdeel. En we zullen ook zien dat we aan die kant de zaak wat terugsturen kunnen. Wat moderniseren. Ja. Maar het boekje bloeit wel? Ja, het boekje, nou voorlopig is het wel. Dat moet wel, hè? Ja, dat je op een gegeven moment toch die ouderijn die net in de digitale vaart der volkeren meekent, dat die toch op een hecht op de van de wel en wee van de familie. Steven, weer boer moet de skraat. Ja, die echte skraat, daar ridder ik op half kon. Ja. Oh. Deze club is opgericht in 1953 en van daaruit die een zin krijgt hier een bustocht of wat leuks. En dat is in de loop der jaren is dit altijd zo teruggegaan. Het is van oudsher natuurlijk een gezelligheidsclub. Hè? Want, als je vroeger de vergaderingen van het bestuur, die kwamen dan 2 keer per jaar bij elkaar. En dan kwamen ze net een middag, maar dan kwamen ze een hele dag. En wij beginnen jou het waan en we winnen vanmiddag vrij snel, maar normaal gesproken zijn we ongeveer een jaar of jaar roeren. No? En dan nog even een hapje en een drankje. Ja. Ja, dat is, dat is er altijd even bij. Hè? Dat